Waar hebben we hier als gast? Els Zielstra, beleidsadviseur bij de provincie. Goedemorgen. Goedemorgen. En beleidsadviseur van wat? Van recreatie en toerisme of de gastvrijheidseconomie, zat ik wel zeggen. Dat is eigenlijk wel van mensen thuis denk ik nog een nieuwe term, de gastvrijheidseconomie. Ja. Ik zal een beetje uitlezen wat dat ongeveer inhoudt. Nou ja, dat is eigenlijk wat ik zeg, hè? Recreatie en toerisme. Dus recreatie is wat de meesten in een vrije tijd doen. En toerisme is van de gasten die we hier in Friesland ontvangen. Ja, en nou best je bij, ik zeg door trouwens, prima. Ben ik wel. Ja. Hey, maar nou werk je bij de provincie en je geeft zelf over de hele provincie Friesland. Ik kan me ook voorstellen, en dat weet ik eigenlijk al, dat alle gemeenten ook zelfs een toerismebeleid hebben, een gastvrijheidsbeleid, zeg maar. Hoe verhoudt zich dat tot de provincie? Heb je een soort contacten met mij, de gemeente en de beleidsadviseurs? Jazeker, hebben wij een protocontacten. Het is zo dat de provincie is inderdaad over al die gemeenten heen in Friesland. En de provincie doet meer het provinciale. Hè? Dus wij bijvoorbeeld Stiepje, bijvoorbeeld, dus een provinciale marketingsorganisatie, Merk Friesland. Wij hebben een belangrijke rol in de provinciale landelijke routenetwerken. Ja, landelijke fietspaden en provinciale fietspaden. Ik denk eigenlijk aan de markrieten. Markrieten, maar dat door de gemeente nek. De markrieten is van gemeenten en provincie. Maar elkaar. Ja, het is behelst een groot gebied, dus de hele provincie vanzelf. Maar ik kan me ook voorstellen dat elke gemeente haar eigen heertepunten heeft op het gebied van toerisme. En elk gemeente is weer oors. En nou zit je vanzelf ook bij de fusiegemeenten, of juist net. In Kast wel net iets extra deel, daar ben we dan Uitenwaar. Hij heeft daar ook extra werk van. Dat gemeente Uitenwaar gerne, of juist Binnenwaar. Nou, op zich net, want wij kennen ambtenaren, die kennen wij wel. Dus, en daar hebben wij goed contact mee. Dus, en ik merk wel, ja, bij de ambtenaren van de gemeente is het soms wat moeilijker dan nog voor ons, denk ik. Ja. Want de Els zit je eigenlijk voor een van haar projecten. Hè? Dus op projecten die steekt dus maar de deputaire Douwstra, Friso Douwstra. En want ja, de provincie, dat is denk ik wel tussen gemeentes en provincie wie het nou weer hoor. Hè? Maar Friesland is net zo groot, hè? Dus ik denk van nou. Volgens mij is relatief bezoek. Relatief, hè. Dus, maar de projectbeste eigenlijk, we hebben die graag in wat meer verwitterd zo'n is maar de betaalbare vakanties. Of zie ik het, hè? Dus vakantie voor iedereen, of hoe zou het nemen? Ja, we nemen het vakantie voor elke inkomensgroep, hè? Zowel voor de mensen met een grote beurs, maar ook de mensen met een smelle beurs. Die moet direct in Friesland mijn vakantie kennen. Ja, en is dat iets, want ik weet dat de gedeputeerde dit echt als een speerpunt neemt, hè, van voor iedereen mijn vakantie. Kan de provincie zich daar überhaupt wel mee bemoeien? Ik zou net weten waarom net eens, want het is natuurlijk, we hebben natuurlijk wel de verantwoordelijkheid voor de hele provincie. Ja, zowel voor die gasten, hè, want je zegt dat, nou ja, er worden heel veel vakantieparken worden soms wel opgekocht en dan worden alle chalets eraf. Nou, we kennen al die discussies wel vanzelfs. SCN-campings van de weekend, hè? Die hebben gekocht aan BlackRock, dus dat is ik nog. Het is wel spannend hoe dat gaat al hier in het veld, maar nee, wij willen er voor elke niet wezen. En het is zo dat Sievers van het Planbureau Friesland lieten zien dat 12,8 van alle Friesen kennen eigenlijk net mijn vakantie, omdat die op het minimum of iets daarboven zitten. En het docht wat mij, als je mijn vakantie gaat. Hey, ik neem aan dat je met mijn vakantie gaat. En dan kun je heel vaak. Ja. En dan kun je opladen. En dan tref je oren meesken en dan zeg je oren dingen. En als je dus net mijn vakantie kennen, dan heb je dat net. En zeker voor de band. Als die naar de lange simmervakantie weer naar squalen gaan. En die hebben al die verhalen van al die orenklasgenootjes die het overal heen binnen. En daar heeft niks te vertellen. En hoe pak je zo ook samen? Dat lijkt me ik wel een soort stigma. Dat mensen ik net zielig voelen worden willen. Of zeggen van nou ja, maar dat Jilt ging beter broeken voor naar je wasmachine. Of... Nou, dat is ik zo. En dat is ook best wel een uitdaging. Hoe we dat doen. Hoe bereikst die de gezinnen, de mensen die het nodig hebben. Hè? Dat is best wel een uitdaging. En kom je hem eruit? Of hoe nou, dat ben we nog wel ontziekje, maar daar hebben we natuurlijk de gemeente ook bij nodig. Hè? De gemeente, maar de gebiedsteams en de buurt. Ja. Dat is, die zitten dichtst op de meesten. Ja. Maar dan zit ik te denken, je gaat over Friesland, dus gasvrij. Gaat het dan over mensen die met een smelle beurs
uit Friesland, of mensen die het ook vanuit heel Nederland, of zelfs, net verder, uit Nederland naar Friesland tak komen? Nou, wij richten ons met name op de gezin, op de band. Wij willen eigenlijk zo vol mogelijk band in 2026 dat die op vakantie kunnen. Dat is band, hè? Ja, Lietse, squaalband, maar een grotere band. Ja. Dat is natuurlijk voor hun ook belangrijk. Want ik denk, ik spreek uit mijn eigen ervaring. Vroeger ging we naar het Land van Bartje en Lemelenveld, weet ik nog. Je hoeft eigenlijk geen exotische oorden aan te doen bij Lietse band. Want het gaat om de herinnering. Of vroeger van wie weer op vakantie. En Oost-Friesland is prachtig mooi. Ja. Nee, dat is ook zo. En daarvoor hebben we 3 dingen waar we graag mee aan de gang willen. En een daarvan is ook de buurtcamping. Ik weet dat in Ljouwert is al een buurtcamping. En volgens mij in Zuidwest-Friesland ook. Maar dat zijn buurtcampings in de buurt. Die worden begeleid en er worden ook mensen vanuit de buurt zelf worden daar uitnodigen. En dat is overal in het land. Is er eigenlijk ben er al voorbeeld van. En dat ik zo volle mij meestal. En wat moet ik me daarbij voorstellen? Ik zit direct te denken van 16 tentje op in de achter. Dan is er een gasveldje voor iedereen. En daar worden dan tenten opzetten. En dan kan iedereen komen te kamperen en te sliepen. En er worden activiteiten ondernomen. En ja, ik zou dat heel leuk vinden als we dat in elke gemeente in Friesland zo'n buurtcamping herzongen. Ja, dit is eigenlijk keer we dit zien als een oproep naar de beleidsaanders van de gemeente die het op dit moment vanaf Kaarsman iets extra deel. Want dat is, ik ben in heel enthousiast geweest. Oh ja, ik ben enthousiast. Ja, dat weer toch wel. Maar ik zit correct dat denk ik bij die in de achtertuin en kom ik kamperen. Of is dat? Nee, maar ik denk dat is ook helemaal van me. En ik zeg ik nog even een oorvoorbeeld van de camping de Appelhof. Net de Appelhof, dat is op het eiland, is ook een Appelhof. Ja. Volgens mij is ze bij Wommels. Ja, klopt. En die hebben gewoon een weekend te bijen ontvangen. Nou, dat is heel leuk. Dat gewoon boet nu zomer. Zij wie een krijg begonnen als ondernemer. En zij hebben gedacht van, ik wil wat gaan voor de band die net mijn vakantie beginnen. En dat hebben ze gewoon zelf opzetten. Ik met behulp van de gemeente hebben ze adressen kregen. En dat wie achteraf heel leuk. En voor zo'n ondernemer natuurlijk ook. Ja. Maar dat is nou wel even een privacy dingetje vanzelf. Dat je dan uit een bak putten kennen waar mensen in zitten die het wat minder hebben. Dat moet dus bij de gemeente komen. Ja, want nou weet ik, dat is correct over de grens. In de Grense Peen is Exxon Camping. Ja. En die had dan een paar weken in het uur. En die mensen hoeven dan heel nog niks te betalen. Ja. Dus die kennen daar. En dat ik denk wel dat die had ik wel een paar keer in de media wist. Hè? En dat meestal dat ik sponsor. Ik zie even zien, daar heb ik natuurlijk nog de vakantiebank. Ja. Dus dat is de vakantiebank. De vakantiebank. Had ik nog nooit van je. Nou, dan is dat de vakantiebank. Ja, de vakantiebank is een stichting. En trouwens, er zijn heel volle initiatieven van, om mensen maar een snelle beurs op vakantie te doen. Maar de vakantiebank, de buurtcamping, dat zijn wel de initiatieven waarvan wij als Friesland zeggen, daar willen wij graag op inzetten. De vakantiebank, dat is steeds maar een vraag en aanbod bij elkaar brengen. Voor mensen die vakantie nodig hebben en mensen ondernemers of mensen die het logies hebben, die dat beschikbaar stellen. En dan krijg je de mensen die het vakantie boeken kennen, die krijgen een foutje en die kunnen op de website een vakantie uitzieken. Oh, wat leuk. Een soort hartstikke leuk. Aanbod, bij elkaar brengen en dan gewoon het geheel zonder dat die bekend hoest te meiden. Maar kies gewoon een vakantie uitzieken. Hey, en als aan die werk is het extra dat je nooit in vakantie tijd of vlak daarvoor het smoor er ook haast en drukker dan in de rest van het jaar? Of hoe maak je dat vaststellen? Hoe zorgt het aan die werkdag of een werkweek? Nee, dat gaat bij ons heel oors. Bij ons is het zo, wij werken natuurlijk voor het bestuur van Friesland. In dit geval werk ik dan met name Varus Deputaire Douwstra. Ja. Dat is maar een soort wethouder van een gemeente, maar dan van een provincie. En het is haast reces. Dus bij precies. Dat is hartstikke veel. Dus we hebben nou nog even druk, maar na je weekend dan begint het reces. En dan is het voor u begint eigenlijk een beetje de rustige tijd. Ja. En dan na de zomer dan gaat het al weer een keer hurry up. Ik heb nou even een mailbox omroem, zei dat. En dat soort naar de radio. Hè? Even naar de radio. Ik zit nog even door die buurtcampings. Hè? Dus, want eigenlijk denk ik even naar Mierskip. Of in de naberschap. Hè? Met een Mierskip, Commons, uw terpjes. Ik denk dat eigenlijk in Friesland dan net gewoon... het klinkt, hè, dus ik had even de website bij Vrij Westers. Hè, dus meer randstedelijk. Klopt. Maar dat is toch eigenlijk zo'n beetje apart. Want je zo'n haast zeggen van, nou, dit is heel, heel Fries.
Ja, en misschien leidt het er ook wel aan. Wie wen je vanzelf in landelijke omjouwing? Dat ken ik wezen, want dat ga ik zelf ook wel. Ik hoef haast net op vakantie Boetenpost, is zo mooi. Ik kan me vaststellen in de Ronenstad ben je dat je dan het vakantiegevoel eigenlijk net had. Dus dat kan wezen ik had er ook geen verstand van. Maar, dan misschien met de Waardesfeesten of zo een beetje een soort mini buurtcamping. Een mini-buurtcamping, ja. Dat zou wel heel leuk zijn. Maar ik kan me voorstellen dat je als provincie en je deputaire Douwstra, dat die investeert van meerskipsinitiatieven, dus vanuit de meerskip ideeën om vakanties te organiseren voor mensen met een smelle beurs. Ja, zeker. Ja. Wat is op dit moment die grote wens? Want de Zuid al allebei maar vakantie. Maar... Nou, ik zou het heel fijn vinden als wij in elke gemeente iets doggen. Of het zij maar de buurtcamping of maar de vakantiebank. Dat we gewoon... Ja, ik gun allebei en gun ik een vakantie. En nou zit hier in de studio. Hast u zicht op de gemeente naar Kasper Nancy Tjekstadeel of daar dan wat gaande is? Ik heb ook contacten, maar ze binnen nog 100 nadenken van wat ze willen. En de uitdaging is natuurlijk ook, ik heb prototype met de ambtenaren van recreatie en toerisme. Ja. Maar er zit natuurlijk ook een belangrijke poort zit bij het sociaal domein. Ja, zelfs. Dus we moeten een beetje hoe de hekjes in is. Ja, nou, wat ik zit te denken omdat Achterspel in de onderste of in de bovenste regio van de eerste gemeente van Nederland zit. Dus ik kan me voorstellen dat dat eigenlijk nog een onontgonnen gebied van je mensen kent. Dus misschien mensen die dus nou en die denken, ik had een idee. Mailen naar de provincie, lijkt het mee. Ja, zeker. Of ze mij ook mailen naar info@taf.frl. Ja, want die hebben we even net neemt nog, hè, maar de Toerisme Alliantie Friesland, www.taf.frl. Ja, die is ik een van de mailloekers van dit project. Hè? En daar zitten de paraplu. De Squalm, de Hiswa Rekron, Koninklijke Horeca, Merk Friesland. Zo. Dus iedereen die daar iets op het gebied van vrije tijd, gastvrijheid. Die wat in zit. Elsewhere komt er zelf bij? Burgum. Burgum. Oh. Ja joh, dus het is een thuiswedstrijd joh. Het is een thuiswedstrijd. Ja, en die vakantie? Ik ben correct naar weekend naar Skiel geweest. Ik hoor net zo veel voor het. Ik wil zeggen, ik ben correct van de Malediven van, maar dat was dat zei ze dit jaar hartstikke mooi. Het is ik hoor net veel voor het en we hebben boord. Dus wij hopen van het simmer lekker te varen en te zwemmen in het water. De burger maar. Jennewaard of de Frieske Marren. Iselmar is ook leuk. Prachtig. Ja. En oors even naar Greens. Het Westerkwartier is echt mooi varen. Is ook heel leuk. Even een tip van Flip. Wij gunnen iedereen een vakantie. Want een vakantie is goed voor je gezondheid, voor je lijf alleen. En wat mensen wat meer weten, dus kan ik even op onze website zien. En oors www.taf.frl. En maak ik nog een oproep dan? Zeker. Oh, nee, want als er ondernemers binnen of mensen die logeersaccommodatie beschikbaar hebben, als die zeggen van die vakantiebank, dat lijkt het mij wel wat, mailt die. Dan, en waar kunnen ze haar melden? Dat ken ik bij de info@taf.frl. Maar dat maak ik bij mij of misschien ook bij de gemeenten. Nou. Ondernemers. Ja, ondernemers en dat hoeft net in het hoogseizoen, hè? Dus dat. Dat zou natuurlijk wel heel mooi zijn. Ja, maar we snappen wel dat een ondernemer moet ook een stukje behalve zien. Zeker. Dus, maar een beetje, dus maar allemaal in de, hoe neemt het over de randen van het seizoen? De randen van het seizoen. Wat zie je de randjes wat op? Els, die ben je met squallen. Dus, ja, precies. Dank dat je even heel nog naar de studio kwamst. En maar prachtige initiatieven. En we hopen dat de mensen thuis denken van, je kent wat mij. En dat terug deze oproep nog wat meer loskomt. En we zullen het zien hoe het komt. En goede vakantie. Goeie vakantie daarmee. Ja, je merkt, dank u wel.